Goedenavond, dames en heren. Welkom bij de designpresentatie van het EcoRunner Team Delft. Vanavond zullen wij aan jullie laten zien wat nou daadwerkelijk de rol van waterstof is binnen de energietransitie, hoe dit geïmplementeerd kan worden en wat daarbij de uitdagingen zijn. Maar aansluitend zullen wij ook het ontwerp van onze nieuwe generatie EcoRunner aan jullie vanavond voor het eerst mogen presenteren. Daar zullen wij laten zien hoe wij nou daadwerkelijk de allerefficiëntste auto hebben gecreëerd en hoe wij onderdelen en eigenschappen van hedendaagse auto's combineren met aerodynamica, brandstofcelsystemen en strategische simulaties. Mijn naam is Joost Imhoff. Als teammanager van het EcoRunner team mag ik vanavond de designpresentatie inleiden. Deze avond zal iets anders zijn, zo ben ik bijvoorbeeld niet naar de kapper geweest. Maar ook zal de presentatie online zijn. En dat betekent dat superveel mensen vanuit een comfortabele huis onze presentatie kunnen volgen. Zo zullen er in het publiek vrienden en familie zitten, oud-teamleden, misschien wel medestudenten. Maar misschien wel het belangrijkste, ook onze partners zullen aanwezig zijn. En zonder onze partners zou onze stichting het niet kunnen overleven. Dus daarvoor dank. Naast mezelf mag ik deze avond ook 2 gastsprekers verwelkomen. Marcel Weda doet namens TNO onderzoek naar de energietransitie. Hij zal ons kunnen vertellen wat nou daadwerkelijk de potentie is van waterstof als energiedrager in de energietransitie. En wat nou de logistieke problemen hierbij zijn om dit te implementeren. Daarna zal ik met Lisa Montanari in gesprek gaan om te praten over die implementatie van waterstof. Welke partijen daarbij noodzakelijk zijn en welke projecten nu spelen in Nederland. Ten slotte zal Reinoud Sterk, onze chief engineer, de eer hebben om vanavond daadwerkelijk het design van onze EcoRunner te presenteren. Daarbij zal hij ons perfect uit kunnen leggen hoe ons team daadwerkelijk samenwerkt en hoe zij alle gedeelde systemen optimaliseren om de allerefficiëntste EcoRunner neer te zetten. Maar eerst zal ik aan jullie vertellen waarom überhaupt de energietransitie nodig is. En waarom überhaupt dit nodig is binnen de mobiliteit. EcoRunner Team Delft is namelijk een innovatief team, bestaande uit 23 multidisciplinaire studenten van de TU Delft. Onze studenten studeren 10 verschillende studies. Waaronder bijvoorbeeld natuurkunde, werktuigbouwkunde, lucht- en ruimtevaarttechniek. Maar ook bijvoorbeeld industrieel ontwerpen en civiele techniek. Binnen in ons team kunnen onze teamleden hun theoretische kennis van hun studies in de praktijk brengen. Maar ook buiten hun studies organisatorische en bedrijfservaring opdoen. Onze missie? Het inspireren van een duurzame toekomst. Door middel van het ontwerpen, bouwen en racen van werelds meest efficiënte waterstof aangedreven stadsauto. Aan de ene kant hebben we dus het inspireren van een duurzame toekomst, waar wij denken dat waterstof een grote rol in zal spelen. En aan de andere kant hebben we het creëren van de meest efficiënte waterstof aangedreven auto. En voor dit laatste is ons team van 14 engineers onmisbaar. Zo besteden zij in 1 week samen 464 uur aan dit project. Zij zijn verdeeld in 4 verschillende departementen, om te beginnen met het body department. Met Juri, Pepijn, Sander, Mitchell en Robin. Maar ook het powertrain departement, met Mats, David en Niels. Het electronics en strategy departement, met Stan en Adriaan. En afsluitend het Vehicle Dynamics departement, met Abel, Daan en Thijs. Al onze technische departementen hebben hun eigen doelen en taken, maar alleen door samen te werken en door de optimalisatie van al die systemen kunnen wij de ultieme efficiëntie bereiken. Onze engineers zouden alleen ook ondersteund moeten worden en de juiste middelen hebben om dit doel daadwerkelijk ook te kunnen bereiken. Onze stichting is, zoals ik namelijk al zei, volledig afhankelijk van partners en sponsoren en zou zonder de juiste overzicht uit elkaar vallen. Daarom hebben we ook 9 teamleden die werken aan de minder technische kant, verdeeld in het operations departement en het management. Onze 6 teamleden, Isa, Donna,
Arthur, Siep, Inge en Nicky, zijn daarom ook verantwoordelijk voor het behouden van partnerrelaties, het opzoeken van nieuwe partnerships en de professionele uitstraling, zowel online, bijvoorbeeld op onze website of social media, maar ook offline. Daarbij zijn ze actief bezig met het in praktijk brengen van ons eerste deel van onze missie. Het inspireren van een duurzame toekomst. Zo brengen zij bijvoorbeeld onze partners samen om te praten over duurzaamheid. Maar ook bijvoorbeeld Isa heeft dit evenement neergezet en Nicky heeft deze slideshow in elkaar gezet. Ten slotte hebben we nog het management. Samen met Reinoud, Lotte, Sanne en mezelf zijn wij eindverantwoordelijk voor het succes van dit jaar. Dat betekent dat wij overzicht houden over zowel het project, de technische besluiten, het operations department, maar ook over de financiën en het algehele team. Met al onze teamleden zetten wij ons vrijwillig 1 jaar lang in voor dit project. Een jaar waarin persoonlijke ontwikkeling en praktijkervaring centraal staat. Dit creëert een immens adaptatie- en inlevingsvermogen van het team. The show must go on. En dit is nou juist waar wij in zo'n bijzonder jaar daadwerkelijk ook onze kracht vandaan halen. Het mag nu hopelijk duidelijk zijn dat wij bereid zijn om hier 1 jaar lang aan de energietransitie bij te dragen. Maar waarom is nou überhaupt deze energietransitie nodig? En waarom specifiek ook binnen de mobiliteit? Het zijn eigenlijk 2 hele goede vragen. En misschien wel het korte antwoord is simpel gezegd klimaatverandering, broeikaseffect of de opwarming van de aarde. En het lange antwoord is juist iets waar een enorm aantal aan wetenschappers decennia lang eigenlijk al mee bezig zijn. Maar waardoor komt nou daadwerkelijk die opwarming van de aarde? Volgens velen is dat de CO2-uitstoot, veroorzaakt door de mens. Deze CO2-uitstoot begon in de industriële revolutie. Maar tegenwoordig verbreken we elk jaar weer een nieuw record qua uitstoot. Maar hoe kunnen we nou deze opwarming hier op beeld te zien stoppen? Dat kunnen we doen door het verminderen van de CO2-uitstoot en daarmee deze CO2-concentratie in de lucht. Deze CO2-concentratie veroorzaakt namelijk het broeikaseffect en daarmee de opwarming van de aarde. Het verminderen van de CO2-uitstoot betekent het overstappen van fossiele brandstoffen aan de ene kant naar duurzame alternatieven. Zo kunt u bijvoorbeeld denken aan, bij het opwekken van elektriciteit, aan zonne-energie of windenergie. Maar ook de scheepsvaart en misschien zelfs wel dichter bij uw huis, uw cv-ketel en uw auto kunnen niet meer gebruik gaan maken van deze stoffen. Daarom werken wij, het EcoRunner Team Delft, al voor het 10e jaar aan de EcoRunner op waterstof. Waterstof, het lichtste element van het universum, is namelijk te combineren met zuurstof voor bruikbare energie. Maar wat wel belangrijk is, in een waterstofauto, zoals bijvoorbeeld de EcoRunner, zal geen verbrandingsmotor zitten. Waterstof wordt dus niet aangestoken, ondanks dat het hoogvlambaar is. Maar in een waterstofauto zit een elektromotor, welke elektriciteit krijgt van een brandstofcel, een waterstofbrandstofcel. Deze waterstofbrandstofcel is cruciaal. Deze zet namelijk met behulp van een chemische reactie waterstof om in bruikbare elektriciteit. De enige benodigdheden daarvoor zijn waterstof en zuurstof. Bij dit proces zijn de enige dingen die uit de uitlaat van de auto zullen komen water en warmte. En natuurlijk die bruikbare elektriciteit. Bij dit proces komen daarom dus totaal geen broeikasgassen vrij. En dit betekent dat het ook een duurzaam proces is. Maar dit gehele proces kan ook daadwerkelijk buiten de auto omgekeerd worden. Zo kunnen we elektriciteit gebruiken om water om te zetten in waterstof en zuurstof. Hierbij stoppen we letterlijk de energie van de elektriciteit, die in de elektriciteit zit, in waterstof, in de vorm van moleculaire energie. En die kunnen we vervolgens in onze auto er ook weer uithalen. Dit proces noemen we elektrolyse. En elektrolyse maakt dus letterlijk waterstof, onze energiedrager. Het is alleen ook daadwerkelijk belangrijk dat we deze energie van deze energiedrager
ook efficiënt kunnen gaan gebruiken, ook zuinig kunnen gaan gebruiken. Daarom besloten een groep studenten in 2005 tot het bouwen van de allereerste Ecorunner. Hier is ook waar onze missie voor ultieme efficiëntie is begonnen. Deze Ecorunner was nog volledig gefocust op efficiëntie en reed ook op benzine. De volgende Ecorunner reed daadwerkelijk wel al op waterstof. En zo hebben wij de komende jaren daarna, of de jaren daarop volgend, elk jaar weer geprobeerd om deze auto daadwerkelijk ook efficiënter te maken. Deze efficiëntie meten we ook aan het eind van het jaar bij elke Ecorunner. Dit doen wij meestal in de Shell Eco Marathon. In de Shell Eco Marathon racen 200 teams tegen elkaar voor de titel van meest efficiënte auto. Aan het begin en eind van elke race wordt de energie in de tank en de accu gemeten en daarmee kan de efficiëntie bepaald worden. Binnen de Shell Eco Marathon heeft ons team de eerste 9 jaar meegedaan aan de zogenaamde prototypeklasse, zoals hier ook op beeld te zien is. Deze prototype is een kleine driewieler en onze Ecorunner maakt gebruik van een zogenaamde druppelvorm voor minste weerstand, maar ook ligt onze bestuurder plat op zijn rug met zijn hoofd naar achter. In 6 van de 7 laatste prototypes is de Ecorunner in de top 3 van Europa geëindigd. En in 2015 is deze zelfs op de eerste plek van Europa geëindigd. Deze Ecorunner gebruikt zijn energie 100 keer efficiënter dan de meest zuinige benzineauto nu op de markt. Een resultaat om trots op te zijn. Afgelopen jaar zijn we voor het eerst overgegaan naar het bouwen van onze meer praktische auto. Een stadsauto. Deze stadsauto is qua grootte veel meer te vergelijken met hedendaagse auto's, maar heeft ook bijvoorbeeld koplampen en een ruitenwisser. Ook zit onze bestuurder rechtop, hebben we een bagagedepartement en worden stedelijke situaties nagebootst. Door bij elke ronde over het circuit te stoppen en weer opnieuw op te trekken. Met de Ecorunner 10 is de allereerste stap richting efficiëntie gezet. En wij gaan dit jaar deze auto nog efficiënter maken. Met de Ecorunner 11. Het ontwerp van de Ecorunner 11 zult u aan het eind van deze avond te zien krijgen. Alleen is mobiliteit niet de enige plek waar waterstof radicale innovatie teweeg kan brengen. Daarom verwelkom ik graag Marcel Weda. Marcel doet namens TNO onderzoek naar de energietransitie en zal ons daarom perfect kunnen vertellen wat nou daadwerkelijk de rol is van waterstof als energiedrager binnen de energietransitie en wat de logistieke uitdagingen zijn bij het implementeren van waterstof. Welkom Marcel. Dankjewel Joost voor deze introductie. Om te beginnen wil ik het Ecorunner team bedanken voor de mogelijkheid om hier iets te mogen vertellen. En tegelijkertijd wil ik jullie ook feliciteren met de keuze voor dit fantastisch mooie project. En vooral ook wat mij betreft met de keuze voor het onderwerp waterstof. Want dat is een onderwerp met een, denk ik, groot toekomstperspectief. En ik hoop daar in de komende 15 minuten iets over te kunnen vertellen. Mijn naam is Marcel Weda. Ik werk bij TNO, meer specifiek bij de afdeling Energietransitiestudies van de unit Energietransitie. En de unit is een voortzetting van wat eerder bekend stond als het Energieonderzoekscentrum in Nederland, dat zijn hoofdvestiging heeft in Petten. Misschien bent u daar meer bekend mee. Goed, waterstof dus. Waterstof, een onderwerp met een groot toekomstperspectief, zoals ik al zei. En dat is een bijzonder onderwerp. Het is een onderwerp waar je niet voor kunt kiezen. Het is niet van we doen het wel of we doen het niet. Het is namelijk onlosmakelijk verbonden met de energietransitie. Joost had het al eventjes over die energietransitie. Dat is de transitie van het gebruik van fossiele energiebronnen, steenkool, aardolie en aardgas, en de overgang naar hernieuwbare energiebronnen, zon en wind, biomassa en aardwarmte bijvoorbeeld. Van die bronnen is zon verreweg de allergrootste bron en voor Nederland is ook
wind een uitermate belangrijke bron. En dit zijn de bronnen waar we het vanaf nu in toenemende mate van moeten hebben. Overgang van aardgas, et cetera, naar zon en wind. Nu ligt daar wel een uitdaging, want de zon schijnt niet altijd en de wind waait niet altijd. En hoewel weersvoorspellingen steeds beter worden, weten we toch niet precies hoeveel we op welk moment aan aanbod krijgen. En naarmate we dan dus meer zon en wind gaan gebruiken, kan dat een steeds grotere mate van onbalans opleveren tussen enerzijds het onzekere, het variabele en het onzekere aanbod van elektriciteit geproduceerd door zonnepanelen en windturbines. En anderzijds de vraag naar elektriciteit die ook enigszins variabel en onzeker is, maar dan weer net anders. Dus die twee die passen niet lekker op elkaar. Daar komt als extra uitdaging bij dat het elektriciteitsnet geen opslagcapaciteit bezit. Op dat net moet op elk moment binnen een nauwe bandbreedte evenveel elektriciteit ingaan als elektriciteit uitgaan. Dat moet continu in balans zijn. Nou ja, goed, en dat levert natuurlijk een uitdaging op het moment dat je een enorm variabel aanbod hebt. En aan de andere kant staan er op een andere manier vraag aan te trekken. Een van de oplossingen om met die onbalans om te gaan, is om die energie bij overaanbod tijdelijk op te slaan in een andere vorm. En dat kan in batterijen. En die batterijen die werken prima voor wat beperkte hoeveelheden en voor kortere tijd. Op uurniveau kun je makkelijk die onbalans zeg maar uitvlakken. Misschien dag-nachtritme, dat het daar ook nog een bijdrage kan leveren. Maar wil je nu grotere hoeveelheden energie opslaan om ook zeg maar langere periodes van donker, koud, windstil weer te overbruggen, dan heb je een andere vorm van opslag nodig. En dan heb je eigenlijk opslag van gas nodig. En daar komt waterstof om de hoek kijken. Bij overaanbod van elektriciteit kunnen we dat gebruiken om water te splitsen in waterstof en zuurstof, waarbij je eigenlijk de elektriciteit of de energie invangt in de waterstof. En dat is een gas. En dat gas dat kun je makkelijk, relatief eenvoudig, in grote hoeveelheden opslaan in tanks of in ondergrondse gasopslagen. En je kan het ook relatief eenvoudig door pijpleidingen transporteren over grote afstanden. En in die pijpleidingen zelf zit ook enigszins opslagcapaciteit. Je kan tijdelijk de druk wat hoger maken. En als er dan een behoefte is aan extra energie, dan kun je de kraan openzetten en kun je op afroep stuurbaar die waterstof weer inzetten om vervolgens weer elektriciteit te produceren in grotere of kleinere centrales. En dat kunnen de grote gascentrales zijn, maar dat kunnen ook centrales in de toekomst zijn op basis van brandstofcellen die ook in de eco-runner bijvoorbeeld zitten. Nu is dat maar een deel van het verhaal. Er is nog iets anders aan de hand en dat is eigenlijk nog groter, nog belangrijker. En dat is als we nu eens kijken naar alle energie die we met elkaar gebruiken. Thuis, voor de verlichting, voor de verwarming, voor de voertuigen om van A naar B te komen, openbaar vervoer, maar ook in de industrie. Alle energie die we gebruiken, als we dat eens bij elkaar nemen en eens kijken wat is dat nu, dan blijkt dat maar 20%, op het ogenblik in ieder geval, 20% van die energie elektriciteit is. En 80% is iets anders. Dat zijn vooral brandstoffen, benzine, diesel, aardgas, maar ook grondstoffen voor de chemische industrie. Alle kunststoffen die wij om ons heen zien, die hebben allemaal als basis aardolie. En aardolie is natuurlijk energie. En dan hebben we het nog niet eens in dit verhaal over de brandstoffen die we nodig hebben voor internationale luchtvaart en scheepvaart. Want die vallen in de telling van nationaal energiegebruik buiten de boekhouding. Dat is internationaal. En voor Nederland tikt dat natuurlijk behoorlijk aan. Dat levert een grote extra behoefte aan brandstoffen vanwege die grote haven die we hebben in Rotterdam. En die grote luchthaven waar we met z'n allen dankbare gebruik van maken, in Schiphol. Dus daar ligt een enorme opgave om niet alleen die elektriciteit te verduurzamen, maar ook dat andere deel. En als je dan kijkt van de energietransitie waar we nu mee bezig zijn,
al die zonnepanelen en die windturbines, die hebben eigenlijk nog maar betrekking op 20% van onze energievoorziening. Het grootste deel moeten we gewoon nog doen. Nu is het wel zo dat we in toenemende mate eindtoepassingen van energie gaan elektrificeren. Denk aan elektrische auto's, de verschuiving van benzine en diesel naar elektriciteit als energiedrager om van A naar B te komen. En ook het meer elektrisch verwarmen van onze woningen middels bijvoorbeeld elektrische warmtepompen, geheel of gedeeltelijk. Daar wordt hard op gestudeerd en er worden allerlei prognoses gemaakt richting de toekomst van wat is er mogelijk. En daar zit natuurlijk een bepaalde bandbreedte in. De een schat het wat optimistischer in dan de ander. Maar als je door de oogharen zeg maar, naar al die scenario's kijkt, dan blijkt dat er toch wel een redelijke mate van consensus is dat 50% elektriciteit, het eindverbruik, dat haalbaar moet zijn. Daarna wordt het lastig, daarna wordt het moeilijk. En dat betekent dus dat die andere 50% ook op de een of andere manier nog verduurzaamd moet worden. En de enige hernieuwbare energiebron die op het ogenblik bijdraagt aan verduurzaming van dat niet-elektriciteitsdeel is biomassa. En dat is niet zo gek, want zeg maar steenkool en aardolie en aardgas, dat was vroeger biomassa. En die lijken dus op elkaar en die biomassa die past dus goed als vervanging van de huidige fossiele bronnen. Alleen de beschikbaarheid van echt duurzame biomassa, die is beperkt. Misschien nog niet eens zozeer als we naar de hoeveelheid kijken, maar wel als we ook rekening houden met de waarde, met de natuurwaarde. Een stuk ongerept oerwoud heeft een veel hogere waarde dan een palmolieplantage. En als we alleen maar palmolieplantages hebben, ja, dat willen we waarschijnlijk niet. En zeker ook niet als we rekening houden met alles wat er leeft in de bossen en de zeeën en de oceanen. En wat dat betreft, als we nu kijken naar de enorm snelle achteruitgang in biodiversiteit die we op dit ogenblik al zien, ja, dan is dat wel een serieus signaal dat we ons niet volledig moeten verlaten en niet volledig moeten vertrouwen op biomassa. Het zou dan ook mooi zijn als we ook die meest overvloedig beschikbare hernieuwbare energiebronnen, zon en wind, ook zouden kunnen gebruiken voor de verduurzaming van dat niet-elektriciteitsdeel van onze energievoorziening. En dan voelden we misschien al wel aankomen, dat is ook waar waterstof een rol gaat spelen. Dat is ook waar waterstof zijn waarde kan bewijzen. Door de energie van zon en wind te gebruiken om water te splitsen, die energie vast te leggen in waterstof. En dat is ook een tastbare vorm van energie, die je vervolgens voor zeer veel verschillende toepassingen kunt gebruiken. En dat wilde ik illustreren aan de hand van het volgende schema. Aan de linkerkant van het schema ziet u de energiebronnen, zon en wind. En nou ja, goed, die leveren in eerste instantie elektriciteit. En bij een overaanbod kunnen we dat nog transporteren door de verknoopte netwerken die er zijn naar gebieden waar nog een tekort is. Maar we gaan steeds meer zon en wind oogsten, dus er komt steeds meer van die elektriciteit. Kunnen een deel opslaan in batterijsystemen. Maar uiteindelijk zullen we richting waterstof gaan. Op het moment dat we tekorten hebben nog, want ik bedoel, het is variabel. Op het moment dat we tekorten hebben, wordt op het ogenblik de balans gevormd door elektriciteit geproduceerd in elektriciteitscentrales op aardgas. Die vrij flexibel zijn en die je snel op en neer kunt regelen. En die matchen goed met dat variabele aanbod. Maar waterstof blijft fossiel. En wil je daar uiteindelijk ook van af, dan moet je nog meer wind en zon installeren. Dat omzetten in waterstof, via die waterstofcentrales die u in het midden ziet. Om ze dan bij behoefte aan balans die waterstof weer in te kunnen zetten in elektriciteitscentrales. Om die balans aan het elektriciteitssysteem zeg maar, in stand te houden. Ja, want daar moet op elk moment evenveel in als dat eruit gaat. Maar goed, zoals gezegd, er is meer. Het potentieel van zon en wind is veel groter dan dat wij behoefte aan elektriciteit hebben. En er is dus ook een deel van de energievoorziening
die niet geëlektrificeerd kan worden. En waar we dus ook die oplossing voor willen hebben. Nou, en daarvoor zou je dus nog meer zon en wind kunnen oogsten. En dat via waterstof beschikbaar maken voor een veelheid aan toepassingen die u aan de rechterkant van het systeem, van het schema weergegeven ziet. En in de eerste plaats zou je zeg maar de huidige industriële waterstof. In de industrie wordt op het ogenblik ook al heel veel waterstof ingezet. Maar dat is allemaal waterstof geproduceerd op basis van aardgas. Dat zou je kunnen vervangen. En die waterstof die zetten we nu in bijvoorbeeld voor de raffinage van aardolie. In grote hoeveelheden. En die zetten we in grote hoeveelheden voor de productie van ammoniak en kunstmest. En daarnaast voor tal van andere, wat kleinere industriële toepassingen. Die waterstof die zou je alvast kunnen vervangen. Maar daarnaast zou je die waterstof in kunnen zetten als brandstof voor voertuigen. Joost heeft net al even gepresenteerd de EcoRunner. Dus we kunnen het over auto's hebben. Maar misschien nog waarschijnlijker is dat die waterstof gebruikt zal worden voor bijvoorbeeld bestelauto's of bussen of trucks, treinen, binnenvaartschepen. Vooral wat zwaardere voertuigen met een veel eisend inzetprofiel. Daar heeft waterstof voordelen boven batterijen bijvoorbeeld. En daar worden heel veel toepassingen gezien. Zou je die waterstof niet direct als brandstof in kunnen zetten? Want er zijn toepassingen waar je toch nog echt voorlopig een vloeibare brandstof nodig hebt vanwege de energiedichtheid in die brandstoffen. Dat lukt nog niet met batterijen, dat lukt niet met direct inzet van waterstof. Dan zou je die waterstof kunnen gebruiken om die te combineren met een duurzame vorm van koolstof. Bijvoorbeeld koolstof uit biomassa of koolstof uit afval, dat we circulair in gaan zetten. Of uiteindelijk misschien zelfs koolstof uit de lucht, CO2 die we uit de lucht gaan halen met apparaten. Dat verbinden met waterstof en daar vloeibare brandstoffen van maken. Die technologie die hebben we al. Bijvoorbeeld de Duitsers in de Tweede Wereldoorlog en in Zuid-Afrika doen ze dat ook. Het Fischer-Tropsch-proces om het koolstof en waterstof daar vloeibare koolwaterstoffen te maken, vloeibare brandstoffen te maken. Datzelfde principe zou je kunnen toepassen om chemicaliën te maken, chemicaliën te produceren. En op die manier zou je ook aardolie als grondstof voor de chemische industrie uiteindelijk het systeem uit kunnen krijgen. Waarschijnlijk is dat wel de laatste stap in het proces dat we aan het doormaken zijn, want het is qua kosten en kosteneffectiviteit en allemaal moeilijke verhalen, maar dat is lastiger. Waarschijnlijk de laatste stap, maar dat is zeker mogelijk en daar waar je ook waterstof voor in kan zetten. Iets dichterbij ligt misschien het omvormen van de ijzer- en staalindustrie naar processen die op waterstof werken. In Zweden is er op het ogenblik al een proeffabriek. En het proces dat we daarvoor nodig hebben staat wereldwijd her en der al. Alleen daar wordt nu aardgas gebruikt als reductiemiddel. Maar uiteindelijk kun je datzelfde proces ook met alleen waterstof doen. Waardoor we geen hoogovens meer nodig hebben die kooks en steenkolen nodig hebben. En dat kan dan ook het systeem uit. Daar kunnen we alleen waterstof voor gebruiken. En tenslotte kunnen we waterstof ook nog inzetten als vervanging voor aardgas voor de productie van warmte. En dat met name waarschijnlijk in de industrie. Daar waar je hoge temperaturen nodig hebt, waar we niet spreken van verwarming, maar meer van verhitting. Echt hoge temperaturen, 5, 6, 7, 800 graden. Wat lastiger is elektrisch te doen. Daar heb je ook een duurzame brandstof voor nodig. Maar mogelijk is het ook nodig in de verwarming van wat van onze woningen en gebouwen. Daar moeten we wel in eerste instantie zoveel mogelijk de warmtevraag beperken door te isoleren. Daar kunnen we ook voor een deel elektrificeren door inzet van elektrische warmtepompen. Dat heeft de voorkeur. We kijken ook veel naar warmtenetten, maar dat blijkt gewoon niet overal mogelijk en best lastig. En ook daarvoor moeten we zien of waterstof een optie is om een deel van de oplossing uiteindelijk te zijn. Dus dat is een heel scala aan toepassingen, brede toepassingen, waar we grote hoeveelheden waterstof voor kunnen gebruiken. En gelukkig hebben we heel veel zon en wind. En zon en wind moeten we dus niet alleen zien als elektriciteit. Het gaat ons uiteindelijk om de energie. En dat we die nou toevallig in de tussentijd oogsten als elektriciteit, wil niet zeggen dat je dat altijd als elektriciteit in moet zetten. Uiteindelijk gaat het ons om de energie. En die kunnen we ook via de waterstofroute inzetten. En u ziet hier zeg maar een veelheid aan opties.
Goed, ik hoop dat het enigszins duidelijk is dat er een belangrijke rol voor waterstof ligt. En dan is er nog een laatste element. En dat is, hebben wij genoeg duurzame energie zelf? We zijn een klein, dichtbevolkt land. En dat geldt niet alleen voor ons, dat geldt voor heel Noordwest-Europa. Veel mensen op een klein oppervlak met een enorme energievraag. En ook nu importeren we enorme hoeveelheden energie. Tankers aardolie, gas halen we overal vandaan, et cetera, steenkolen. En dat gaat in de toekomst niet anders zijn. Misschien wel minder, maar we hebben zeker import van energie nodig. Maar hoe ga je nu zonne-energie importeren? Hoe ga je nu windenergie importeren? Uit de Sahara, West-Afrika, Zuid-Amerika, waterkracht uit Canada, misschien geothermische energie uit IJsland. En dat is best lastig, want dat is niet tastbaar. Maar dat kan dus ook via die tussenvorm waterstof. Dus ook bij import van duurzame energie in de toekomst speelt waterstof een rol. Nou, ik hoop dat ik enigszins duidelijk heb kunnen maken dat er dus een zonnige toekomst ligt voor waterstof. Dan is de vraag natuurlijk alleen hoe snel komt dat en wanneer hebben we het nodig? Nou, daar wordt nu veel op gestudeerd. Snelheid en maatvoering. En precies voor welke toepassingen. Misschien niet overal voor, maar voor een aantal. In ieder geval is het op het ogenblik een zeer levendig en snel in belang toenemend gebied van onderzoek en ontwikkeling. En ja, studenten die daar nu mee bezig zijn, die zijn bijna verzekerd van een toekomstige goede baan op dit gebied. Want er is ontzettend veel vraag naar mensen met kennis hierop. Dus nogmaals gefeliciteerd met de keuze van jullie onderwerp en zet hem op. Goed, dit is wat ik kwijt wilde. Mocht u straks nog vragen hebben, dan later op de avond, dan wil ik proberen die vragen te beantwoorden. Dus die blijft nog eventjes online. Verder nog een prettige avond en voor het team succes. Zet hem op. Ja, hartstikke bedankt, Marcel. Misschien om je eigen twijfels weg te halen. Het was een extreem duidelijk verhaal, volgens mij. En volgens mij hebben we duidelijk kunnen zien dat waterstof echt een enorme potentie heeft in die energietransitie. En ook juist die potentie zorgt er ook voor dat het in een enorm aantal in verschillende sectoren toegepast kan worden. Zo noem je bijvoorbeeld al zelf dat 20% van onze energiebehoefte alleen maar bij elektriciteit ligt. Maar dat waterstof ook daarbuiten gebruikt kan worden. En juist op die toepassingen wil ik nu verder ingaan. Met Lisa Montanari wil ik namelijk gaan praten over daadwerkelijk die implementatie van die toepassingen van waterstof. Welkom Lisa. Ja. Fijn dat je hierheen hebt kunnen komen. Bedankt dat je naar Delft bent gekomen. Dank voor de uitnodiging. Ja, we hebben het nu veel gehad over die toepassingen. Maar die toepassingen gaan er niet vanzelf komen. Dus we moeten nu echt gaan kijken naar hoe worden ook die toepassingen geïmplementeerd. En dat is ook gelijk mijn eerste vraag. Wat zijn nu de partijen en misschien wel spelers die in Nederland nu echt actief bezig zijn met die waterstoftransitie? Ja, er wordt soms gedacht dat een grote partij zoals Shell of een andere speler dat alleen kan. Dat kunnen we absoluut niet. Dit moeten we met een heleboel partijen doen. En wie daar heel belangrijk in is de overheid. Voor bepaalde wetgeving en bepaalde stimulansen die ze kunnen geven. Dat zijn de voertuigenfabrikanten. Zorgen dat er van nu pilotaantallen naar massaproductie wordt gegaan om de kosten naar beneden te krijgen. En dat zijn infrastructuurbouwers. Dan kun je aan de waterstofvulpunten denken, waar we als Shell nu mee bezig zijn. Maar dat is ook, geldt ook voor de gasleidingen die we nodig hebben. En natuurlijk de eindgebruikers, die cruciaal zijn. Die moeten er ook wel voor gaan kiezen. Anders dan staat het er, is het er, maar dan gaat er nog niks veranderen. Ja, leuk eigenlijk om te zien dat je ook daadwerkelijk die eindgebruikers noemt. Ik denk dat het best wel lastig voor ons kan zijn als misschien normale burgers, misschien consumenten, misschien ook zelfs studenten. Wat wij nou daadwerkelijk kunnen bijdragen aan die energietransitie als individu.
Ja, wat jullie hier met de Eco-runner doen is natuurlijk heel belangrijk. Het is zichtbaar. Je laat zien hoe creatief jullie zijn, maar ook hoeveel je kan bereiken met de technologieën die jullie hier verder doorontwikkelen. Dus dat is al iets wat je als student en daardoor je bent ook een consument laat zien. Maar voor de luisteraars thuis, als u een auto rijdt van de zaak, ga daar het gesprek een keer over aan of dat een duurzame auto kan zijn. Kan batterij-elektrisch, kan waterstof aangedreven zijn. Het zit hem in, denk aan alle impact die je kan. Kijk, de beste keuze voor als je als consument wil brengen om energiezuinig te zijn, is energie niet gebruiken. Maar goed, dat hebben we nu in coronatijd heel veel gedaan. Maar hopelijk gaan we weer terug naar een maatschappij waarin we wel volop kunnen leven en goed nadenken over welke alternatieven je hebt voor je keuze. Ja, ik denk dat dat echt een belangrijk punt is wat je maakt. Dat iedereen echt een keuze kan maken binnen die energietransitie. En ook misschien wel dat we het echt gezamenlijk met z'n allen moeten doen. En ik vond misschien wel een mooi voorbeeld wat je zelf een keer in een interview had gezegd. Is dat jouw kinderen als ze een auto tekenen, dat ze die dan half blauw tekenen. Omdat er dan waterstof in zou zitten. En ik vind dat zo'n perfect voorbeeld eigenlijk van die inspiratie die je nou naar elkaar kan brengen. Om daadwerkelijk ook echt die energietransitie te inspireren. Misschien om verder te gaan. We hebben het nu veel gehad over wat er in Nederland daadwerkelijk ook kan. Maar wat zou je kunnen doen op het wereldtoneel? Welke ontwikkelingen moeten daar nog gemaakt worden? Ja, wat heel belangrijk is om dit op te schalen en verder te brengen, is dat er eigenlijk op alle niveaus stappen worden gemaakt. Dus er moet op wereldwijd niveau bepaalde beslissingen worden gemaakt en stimulans worden gegeven. Maar dat werkt niet als dat niet op Europees of land of regionaal of lokaal niveau gebeurt. En het moeilijkste daarbij is de coördinatie onderling. Want als wij als land, als Nederland, bepaalde wetgeving gaan invoeren of zeggen, we gaan bepaalde doelstellingen neerzetten, maar die rijmen niet met wat we in Europa proberen te doen, dan krijg je een waterbedeffect. Nou, dat wil je natuurlijk niet. Dus het feit dat ze op al die niveaus worden gesteld, doelstellingen, maatregelen en ambities omgezet worden in daadwerkelijke plannen, is heel belangrijk. En de coördinatie onderling is cruciaal om een wereldwijd nieuw waterstof-ecosysteem neer te zetten. Ja, zeker. Ja, ik vind het mooi dat je die landen ook noemt. En dan misschien de rol van Nederland binnen Europa. En als je bijvoorbeeld zou kijken naar landen bij de Sahara. Die hebben superveel zonne-energie. Waar bijvoorbeeld elektriciteit uit opgewekt kan worden. En die kunnen we dan omzetten in waterstof. En misschien die waterstof dan bijvoorbeeld ergens heen sturen. Maar wat zou nou binnen die hele wereld de rol van Nederland dan kunnen zijn? Ja, wat zo handig wou ik zeggen, maar uniek en fijn is aan Nederland is, we zijn een doorvoerland, we hebben havens. Dus we kunnen die geïmporteerde waterstof goed naar het achterland en de plekken brengen waar het nodig is. Dus daar ligt al heel veel infrastructuur voor. En over infrastructuur gesproken, we zijn natuurlijk ook een gasland. We hebben heel veel gasinfrastructuur. En die zou je ook om kunnen zetten om daar de waterstof doorheen te vervoeren, wat heel efficiënt is en daardoor ook bereikbaarder is en meer toepasbaar. Dus dat is iets wat Nederland een hele goede koploperspositie zou kunnen geven. We moeten het gewoon waarmaken, maar we hebben heel iets moois nu al in handen. Ja, dus misschien om samen te vatten, de import van Nederland of de import van waterstof kan in Nederland echt groot worden. En ook die kennis die we al hebben inderdaad, die gebruikt kan worden. Ja, ik denk dat het een mooie antwoord is. Om misschien nog verder te gaan op die nationale of die internationale samenwerking. We kunnen waterstof met duurzame energie opwekken. Of duurzame elektriciteit opwekken, om specifieker te zijn. En dan noemen we dat bijvoorbeeld groene waterstof. Maar die elektriciteit kan bijvoorbeeld ook met kolencentrales opgewekt worden. En dan is waterstof helemaal niet duurzaam als we het op zo'n manier doen. Hoe kan je daar onderscheid gaan maken op het wereldtoneel? Ja, dat is een hele goeie, want je ziet het verschil niet. Het molecuul ziet er hetzelfde uit, even ongeacht welke energiebron daarvoor gebruikt is. Dus helaas is het niet zichtbaar. Er wordt wel aan een certificeringsproces vorm gewerkt. Dat is er nu nog niet. Wat hier ook heel belangrijk is dat je bij de inkoop van de elektriciteit met garanties van oorsprong gaat werken, zodat je goed kunt herleiden waar komt het vandaan, is het uit een hernieuwbare bron geproduceerd.
En er zijn ook wel nieuwe innovatieve ideeën. Bijvoorbeeld blockchain die daar misschien een rol in kan spelen. Om dat een goede soort track and trace hierin te maken. Dat is er nu nog niet, maar moet hard aangewerkt worden. Ja, het komt erop neer volgens mij dat er nog veel moet gebeuren op internationaal niveau. Maar dat is ook misschien wel de leuke uitdaging. We hebben nu 2 onderwerpen eigenlijk gehad. Volgens mij hebben we nog ruimte voor twee onderwerpen. En we hebben nu vooral gekeken naar, of we hebben begonnen met Nederland en toen zijn we naar het wereldtoneel gegaan. Nu wil ik eigenlijk weer misschien terug naar Nederland. Want wat je in Nederland een beetje in de ontwikkeling ziet, is dat veel bedrijven nu best wel focussen op de mobiliteit met waterstof. En waarom, dus mijn vraag aan jou is, waarom is die waterstofmobiliteit zo interessant? Ja, we hebben net in het verhaal van Marcel heel duidelijk gezien en gehoord uit het schema wat weergegeven was, dat er heel veel toepassing is in zowel mobiliteit, maar ook zeker in de industrie. In volume is dat in industrie veel groter. En wat Marcel ook al uitlegt, het wordt al veel gebruikt, maar dat is dan nog steeds waterstof met een fossiele energiebron. Naast het verschil in volume zit er een heel groot verschil in prijs. Dus die grote volumes in de industrie, die hebben nu een fossiel alternatief wat 4-5 keer goedkoper is dan groene waterstof. En bij mobiliteit ligt die afstand die is wat kleiner. Als je kijkt wat er nu aan prijs wordt gerekend voor groene waterstof voor mobiliteit, dan ligt dat heel dicht bij de benzineprijs die je nu per kilometer ook kwijt bent. Dus die overstap is daardoor dichterbij, meer in handbereik dan industrie. Ja, zeker. Ja. Oké. En misschien om bij die mobiliteit te blijven. We zien nu door Nederland verspreid ongeveer 4 à 5 waterstofvulpunten. En ik zou zeggen, als ik verder er niet meer over weet, dat dat extreem weinig is. Want we hebben superveel tankstations waar je in principe kan zeggen, zet er een waterstofvulpunt neer. Maar dat gebeurt niet. Dus zou je mij uit kunnen leggen waarom dat tot nu toe nog niet op enorm grote schaal kan gebeuren? Ja, hele valide vraag. En die wordt me ook vaak gesteld door bedrijven of particulieren die zeggen, nou, ik heb een auto, kan er niet eens een waterstofvulpunt bij mij om de hoek gebouwd worden? Dat gaat helaas niet. Aan de ene kant hebben we nu, we zijn gewend dat er zijn zoveel pompstations op dit moment. Je hebt er niet zoveel nodig voor waterstof. Dat is het goede nieuws, want we hebben een hele lange actieradius, dus we hoeven ook niet diezelfde aantallen te gaan halen. En inderdaad, er zijn nu nog niet zoveel waterstofvulpunten in Nederland. Er zijn er nog een heleboel in de maak. Dus we gaan een landelijk dekkend netwerk en dan bedoel ik wij niet als Shell, maar wij als infrastructuurbouwers. Dus dat doen we met onze conculega's samen. Maar een ander belangrijk om bewust van te zijn is, er komt nog best wel wat kijken bij het bouwen van een waterstofvulpunt. Het is bijvoorbeeld totaal niet te vergelijken met het installeren van een laadpaal. Dat is ook niet niks, maar in vergeleken met een waterstofvulpunt, dat heeft een fysiek hele grote footprint, want je hebt een compressor en een koeler nodig. Dat is ook niet iets wat je op de hoek van de straat zou willen hebben. Maar die investering die vraagt wel een fix aantal tankende klanten. Wil je kiet kunnen spelen, dan heb je er nog niks aan verdiend. Maar dan heb je in ieder geval je kosten op 0 weer gebracht. En een rule of thumb daarin is dat je ongeveer aan 10 tankende klanten per dag zou kunnen denken. Daar zitten wat verschillende parameters tussen, maar om even een idee daarvan te geven. Ja, dus dan is het niet zo simpel als we zetten een waterstofvulpunt in onze wijk neer. Ik denk niet dat je dan inderdaad die 10 tankende mensen per dag haalt. We hebben het nu gehad over die vulpunten. En op het landelijke geheel is dat misschien een best wel relatief klein project, maar wel heel lastig blijkt dus. Maar wat is nou in Nederland, wat zijn nou de grote projecten waar wij nu naar uit kunnen kijken en waar ze nu mee bezig zijn? Ja, vanuit Shell zijn we in de olie en gas zitten we in de hele keten. Dus we doen productie, transport en verkoop. En onze ambitie is om dat ook in waterstof te doen. We geloven dat dat en noodzakelijk is en dat we dat ook kunnen doen. Dus we zijn met grootschalige productieprojecten nu gestart. We hebben de ambitie om een 200 megawatt waterstoffabriek op de Maasvlakte te bouwen. En om dat even te vertalen, wat is 200 megawatt, wat zegt dat? Als je het omrekent zou je daar 2300 vrachtwagens per dag mee kunnen tanken. Dus dat is echt groot, zeg maar, wat je daarmee doet. Die wordt gekoppeld aan een offshore windpark. Dus daarmee creëren we een hele groene keten. Je hebt groene elektriciteit opgewekt en die
koppelen we dan aan de waterstoffabriek op de Maasvlakte. En nog een nog grotere schaal, want dan ben je er nog niet. Het is nog zeker niet genoeg als je kijkt naar hoeveel vraag er in de markt is, zowel mobiliteit als industrie. Is Shell ook onderdeel van het project Noord H2. Dus dat is niet iets wat wij alleen doen, dat doen we met heel veel partners samen. En daarin gaan we van megawatt opschalen naar gigawatt. Dus nog grotere windparken, nog grotere productie om groene waterstof te produceren. Waardoor we over de hele keten de kostprijs naar beneden krijgen. En het daardoor ook toegankelijker maken. En die transitie naar dit alternatief kunnen bewerkstelligen. Ja, zeker. Ja, ik denk dat we bij Groningen in Noord H2 ook weer terugkomen op die kennis die wij als Nederlanders hebben. Want er ligt een enorm aardgasnetwerk in Groningen. Waar waterstof eventueel gebruik van kan maken. Dus dat is leuk echt om te zien dat ze daar echt misschien wel een kennisinstituut willen gaan maken. Maar we hebben ook bijvoorbeeld de Rotterdamse haven, die nu enorm veel gebruik gaat maken, of nog steeds gebruik maakt van fossiele brandstoffen en die ook importeert. Wat zou voor de Rotterdamse haven nou de rol zijn binnen Nederland voor waterstof? Nou ja, het is precies wat je zegt. Het is een hele belangrijke doorvoer. En er zit natuurlijk ook heel veel industrie in de botlek zelf. Dus als we daar naast productie die we daar bouwen, kan ook heel veel afname zitten. Die afname zitten zowel bij industriële partijen die nu, ik noem het niet zo, maar het heet grijze waterstof. Dus waterstof met een fossiele bron. Om die te laten overstappen naar groene waterstof, dus met een hernieuwbare bron gemaakt. En je kan daarbij ook denken aan de mobiliteit zit hem daar bijvoorbeeld ook in de vrachtwagens die daar rondrijden. Maar ook voorkeftrucks, allerlei grondverzet en voertuigen die in de botlek worden gebruikt. Dan heb je natuurlijk ook een hele grote afzetmarkt. Dus dat is alleen al in de Rotterdamse haven een enorm potentieel wat daar zit. Ja, zeker. Ja, leuk om te zien dat er zoveel vooral mogelijkheden zijn in Nederland. En dat er ook nog wel veel uitdagingen te overbruggen zijn. Ik zou je graag willen bedanken voor dit gesprek. Ook bedankt. Dan zou ik nu graag Reinoud Sterk willen introduceren. Reinoud die zal ons nu gaan vertellen over de EcoRunner zelf. Want we hebben nu gepraat over de potentie van waterstof en de implementatie van waterstof. En als implementatie willen wij graag onze EcoRunner dan daadwerkelijk ook laten zien. Dus bij deze, Reinoud, succes. Dankjewel Joost. Vanavond heb ik de eer om de nieuwe EcoRunner te onthullen. Maar voordat ik dat doe, wil ik je graag even meenemen in wat er komt kijken bij het ontwerpen van 's werelds meest efficiënte waterstofauto. We hebben een waterstofauto ontworpen die 3000 kilometer kan rijden op 1 kilo waterstof. 3000 kilometer op 1 kilo. Beeld je even in hoeveel dat is. Om dit te doen hebben wij een aantal focuspunten. Dus allereerst moet die veilig zijn. Dit is tijdens de race, maar ook vooral tijdens het ontwerpen. Aan de andere kant moet die licht zijn. Denk maar aan een normale auto. Als je zwaar beladen bent, gebruik je meer brandstof. Maar tegelijkertijd moet hij wel sterk genoeg zijn. En als laatste, hij moet energie-efficiënt zijn. Want als je zo efficiënt wil rijden, dan moet vanaf de brandstofcel tot aan de knipperlichten zo efficiënt mogelijk met de energie omgegaan worden om niks te verspillen. Dit hadden wij kunnen doen door voor te bouwen op de vorige EcoRunner. Maar wij hebben ervoor gekozen, ondanks de huidige coronacrisis, een compleet nieuwe auto te ontwerpen, te bouwen en te racen. Dus nu is dan eindelijk het moment dat na vele ontwerpen, berekeningen, simulaties, de nieuwe EcoRunner onthuld wordt.
Ik denk dat jullie het met mij eens zijn als ik zeg dat dit een resultaat is om trots op te zijn. Daarom vertel ik jullie er vanavond meer over hoe die werkt. En dit wil ik doen aan de hand van de engineering departments. Samen met deze team van engineers bouwen wij deze auto. Allereerst hebben wij het body department. Zij vormen de basis van de auto en maken de buitenkant en zorgen dat die sterk genoeg is om daadwerkelijk mee te rijden. Vervolgens heb je het Vehicle Dynamics department. Zij zorgen er ook dat hij wielen krijgt, dat hij kan remmen en kan sturen. Dan heb je het Powertrain department en zij zorgen ervoor dat hij ook energie heeft om mee te kunnen rijden en de elektromotor. En als laatste heb je het Strategy and Electronics department en zij zorgen ervoor dat hij ook aangestuurd wordt en dat de strategie tijdens de race bepaald is. Om bij de basis te beginnen, begin ik bij de body. Dit department is opgedeeld in 2 delen. Zo heb je aero, zij zorgen ervoor dat de auto zo min mogelijk luchtweerstand heeft. En heb je structures, zij zorgen ervoor dat hij sterk genoeg is om mee te rijden. Maar hoe maak je nou een waterstofauto die super aerodynamisch is? Daar heb je een aantal factoren die bij komen kijken. En allereerst is dat het frontaal oppervlak. Dit is het oppervlak dat als het ware door de wind heen moet duwen. Net zoals je bijvoorbeeld met je jas aan in de wind staat. Als je die open doet, zul je meer wind vangen. Dus er is zaak voor om dit zo klein mogelijk te houden. En ook de breedte en de hoogte van de auto te verminderen. En ook bijvoorbeeld zie je dat aan de bovenkant van de auto hij kleiner is gemaakt. En dat de lucht makkelijker aan de onderkant van de auto door kan stromen. Maar dit is niet het enige dat belangrijk is. Zo heb je ook de vorm van de auto is ook heel bepalend voor hoeveel luchtweerstand die heeft. Zoals je misschien wel weet, is een vierkante vorm heeft dat veel meer luchtweerstand dan een gestroomlijnde vorm van dezelfde grootte. Om deze vorm te bepalen begin je eigenlijk met de vorm van een regendruppel. Een regendruppel is een super aerodynamische vorm. En zoals je kan zien bij het bovenaanzicht van onze auto is die bol aan de voorkant en loopt juist spitser toe aan de achterkant. Door het gebruik te maken van vloeiende vormen en onder andere door het toevoegen van wielkappen wordt deze heeft hij weinig weerstand. Vervolgens kunnen we dit testen in een zogeheten CFD-analyse. Dat is zo'n analyse die je hier in beeld ziet en die test eigenlijk de weerstand van de auto in de virtuele windtunnel. En aan de hand van deze analyses kunnen wij de auto weer verbeteren en dit herhalen we talloze keren totdat je de auto hebt die je nu in beeld ziet. Maar dit was alleen nog maar de buitenkant van de auto. Nu moet hij nog sterk genoeg zijn om mee te rijden. Dit hebben we gedaan door een zogeheten monocoque design. Dit is een design waarbij je geen apart chassis en een kap van de auto hebt, maar dit allemaal gecombineerd is in één dragende structuur. Om dit sterk genoeg te maken, deze kap, is die gemaakt van koolstofvezel versterkte epoxy. Dit is een materiaal dat super sterk is, maar aan de andere kant ook heel licht. Als we verder kijken, dan zie je dat op de plekken waar de belastingen heel groot zijn, dit nog verder is verstevigd met koolstofvezelbalken. Ook zijn er panelen geplaatst om de bestuurder gescheiden te houden van de bewegende onderdelen, maar ook de plek waar bijvoorbeeld de brandstofcel en de andere elektronische componenten staan. Zo hebben we het voor elkaar gekregen om de luchtweerstand met 47,5% te verminderen ten opzichte van vorig jaar. Hierdoor hebben we nog maar 4 newton aan luchtweerstand bij onze rijsnelheid tijdens de race. Om even een beeld te schetsen van hoe weinig dat is minder dan de helft van de weerstand die een wielrenner heeft. Ook is het gewicht van deze body ontzettend ver naar beneden gebracht, naar maar 33 kilo. Maar dit was alleen nog maar de body van de auto. Nu moeten we er nog voor zorgen dat het kan rijden. Dat doet Vehicle Dynamics. Vehicle Dynamics zorgt eigenlijk voor alles tussen deze body en het wegdek. Zo verzorgen zij bijvoorbeeld de wielen, die dit jaar compleet nieuw ontworpen zijn en het aluminium gevreesd, zodat bijvoorbeeld de remmen, maar ook een deel van de wielophanging al in het wiel gezet wordt, waardoor het geheel weer compacter wordt en zo dus de auto weer aerodynamischer wordt. Ook is het dit jaar gefocust op meer rijcomfort door het plaatsen van schokdempers. Voor oneffenheden in de auto zorgen die dat je die minder voelt als je in de auto zit. Wat fijn is voor een stadsauto,
maar ook voor ons tijdens de race belangrijk, omdat zo die krachten die op de body komen nog kleiner zijn. En daardoor kan de auto weer minder sterk ontworpen worden en dus weer lichter. Dan hebben we eigenlijk een complete auto die kan rijden, sturen en remmen. En de buitenkant is bepaald, maar hij komt nog niet vooruit. Dat is powertrain. Zoals al eerder op deze avond verteld is, gebruiken wij een brandstofcel die waterstof omzet in bruikbare energie. Omdat wij zo'n compacte auto hebben dit jaar, hebben we deze super klein gekozen en weegt deze maar 1 kilo, evenveel als een pak suiker. Maar doordat hij zo klein is, kan hij eigenlijk de maximale energievraag die de motor soms heeft tijdens het optrekken niet aan. Maar op momenten waarop hij meer energie heeft dan er gevraagd wordt, kan hij dit opslaan. Dit doen we door een energiebuffer in de auto te zetten. Maar voordat de waterstof naar de energie uit deze brandstofcel omgezet worden naar deze energiebuffer, moet die nog omgevormd worden. Dat gebeurt in onze DC-DC converter. Het is een beetje vergelijkbaar alsof je je telefoon wil opladen in het stopcontact. Dat kan ook niet rechtstreeks, er zit altijd een blokje tussen. Vanaf deze DC-DC converter gaat het naar de energieopslag. Dit zijn zogeheten supercapacitors. Wat dit nou doet, is dat het nog efficiënter de energie op kan slaan tijdens het rijden, maar ook heel veel energie tegelijkertijd kan leveren als dat nodig is tijdens het optrekken van de auto. En als laatste hebben we dan de elektromotor. Deze elektromotor zet die energie om in bewegingsenergie en zorgt er dus voor dat die vooruit komt. In tegenstelling tot normale auto's zit bij ons de elektromotor al in het wiel verwerkt, waardoor je een nog compacter design krijgt en geen verlies hebt bij de overbrenging naar de weg. Dit is eigenlijk het complete aansturingsmechanisme van de auto. We hebben eigenlijk nu een complete auto, maar hij doet het nog niet. Dat is het Strategy and Electronics Department. Zij zorgen ervoor dat al deze componenten die ik net heb laten zien ook samenwerken en aangestuurd worden. Dit doen wij door zogeheten PCB's. PCB's zijn printed circuit boards en op deze circuit boards worden microcontrollers geplaatst en alle andere elektronische componenten. Deze elektronische componenten werken dan vervolgens weer samen en zo kan de driver tijdens het rijden de hele auto besturen. Zo zie je dat hier op ons stuur. Alle knoppen en alles wat de driver nodig heeft tijdens de race kan hij bedienen vanaf het stuur. En ook de strategie is te zien op het stuur. Maar wat is deze strategie nou waar ik het steeds over heb? Tijdens de race moeten wij een aantal rondjes afleggen over het circuit binnen een bepaalde tijd. En dit zou je kunnen doen door constant 1 snelheid te rijden, maar dat is niet efficiënt. Want dan moet je heel hard door de bochten heen en heb je superveel verliezen in de banden. Maar heel zacht door de bochten heen en harder op rechte stukken heb je weer veel meer luchtweerstandsverliezen. Om hier nou de optimale strategie uit te bepalen, wordt de hele auto gesimuleerd, die al deze aspecten meeneemt. Maar in tegenstelling tot andere jaren weten wij niet waar er geraced wordt dit jaar. En om een simulatie te maken heb je wel een baan nodig om te simuleren. Daarvoor hebben wij een track generator gemaakt. Deze kan overal ter wereld een baan uittekenen die vervolgens weer in de simulatie geladen kan worden om de strategie tijdens de race te bepalen. Deze strategie zal dan vervolgens weer gebruikt worden door een autonomous cruise control systeem die automatisch gas geeft tijdens de race. Zo hoeft de driver alleen nog maar te sturen en kan hij op de ideale lijnen volgen en zal de computer de rest doen. Dit was eigenlijk de complete auto van begin tot het einde. En we zijn super trots op het resultaat. Het is een auto die minder weegt dan 95 kilo en minder energie verbruikt dan 3 gloeilampen. Maar dit was alleen nog maar een ontwerp. En nu zijn alle engineers druk bezig om die auto daadwerkelijk te bouwen. En ook hier zijn wederom namens alle engineers onze partners super belangrijk bij, want zonder hun kan de auto niet gebouwd worden. Dat was het einde van deze presentatie.
Ik hoop dat jullie genoten hebben. Ik heb er in ieder geval van genoten. En dan wens ik jullie een fijne avond. Ook is er nog mogelijk om vragen te stellen in de Zoom. En daar zal zo meteen de kans voor zijn. Dank jullie wel.